Tanker, Öltanker. Ja, das ist aber hier, ey. Wenn ich da hinten um die Kurve will, fange ich jetzt schon mal an. Du. We zijn vandaag op pad op de Niers van Koch naar Gennep. We proberen de Niers helemaal tot aan de Maasmonding te varen. Vandaag bij mij Matthijs, die kennen jullie natuurlijk, en inmiddels ook Mark. Wij hebben vandaag 3 zeilgierboten, kajaks. Matthijs heeft die ter beschikking gekregen om te testen. Mark en ik mogen meevaren. We hebben 2 verschillende modellen van de Spark en ik vaar in de kleinste versie nu, dat is de Igla, die is 4,10 meter. Die is ook het smalste. De Spark van Matthijs die is 3,70 meter en de Spark, de grote Spark van Mark is 4,50 meter, vergelijkbaar met de Gumutech Seawave. Ja, we hebben wel redelijk wat tegenwind vandaag, maar dat is normaal als wij met z'n 3 op pad gaan, dan is altijd wind. De tocht die zal ongeveer 22 kilometer bedragen. Dus we gaan eerst eens wat meters maken. Bij dit traject van de Niers, en dat is op veel plaatsen zo, dat die ja, vrijwel overal, dus ja, niet overal, maar op een overgroot deel gekanaliseerd is. Deze Igla van Celgier is de snelste die we vandaag varen. En ik merk ook dat ik goed vooruit kom. Echt goed tempo. En als ik kijk hoe die nou rechtdoor vaart, ook prima. Er komen ook een paar mooie stukken waar de Niers helemaal weer vrij is gelaten met mooie meanders. En ja, ik ben zeer benieuwd. En Mark? Ja? Happy? Die ganzen Bäume vor, die haben da echt keinen Empfang wahrscheinlich. Nee. Dus ze moeten heel creatief zijn en de schotelantenne hier neerzetten. Mooi zo met die kabels overal. Fantastisch. Prachtig. Pissing contest. Ondanks dat de Niers hier ja, vrijwel overal recht toe en gaan loopt, dus echt gekanaliseerd is, maakt de stroming het goed. En ook de prachtige begroeiing. Er is gewoon echt naaldwoud hier aan de rechteroever. De overgang naar het Rijkswoud. Dat is echt mooi. Er komen straks ook nog gedeeltes waar het veel meer gaat meanderen. Hier mooi gerenatureerd stuk van de Niers. Borden vertellen dat we in het midden moeten blijven varen. Daar mag je niet in. Daar moest dan... Ja, läuft. Oké, dan laat ik in. Pas op, daar is flaggie. Gib mal Gas, dann kann ich auch. Moet ik zeggen. Echt totaal geen spijt van vandaag dat we deze route zijn gaan varen.
Ja, es kommt gleich noch so ein Stück. Hier haben wir das Ende dieses renaturierten Bereiches erreicht und es geht wieder schnurgeradeaus. Ja, aber schönes Stück war das. Definitiv sehr idyllisch da. Ja, das ist auch was für die Niederlande, für Kanäle, umstehendes Gewässer und weiß nicht was. Ja. Das ist wahrscheinlich wirklich eine Festpumpboot-Alternative. Ich habe den Eindruck, dass der genauso schnell ist wie der 415er PE. Also hier, Oh wow. Hier. Aber hier ist ja definitiv ein Ausstiegspunkt. Ob das jetzt der ist? Pass auf, hier ist Glas. Haben die Schweine hier überall Glas hingeschmissen. Ah. Wer macht denn sowas? Hier liegt einfach eine kaputte Flasche hier im Wasser. Also echt. Glas. Ja. Aber hier ist ein bisschen höher. Scheiße. Da pack an dem Schenkelgurt. Ja, genau, das ist die Schenkelgurt. Aber der offen Ach, da ein bisschen schwitzen ist prima. Kann sein, dass wir da raus müssen. Sieht so nach Krautfanganlage da aus. Oh. Hinter der Brücke. Achtung, Krautfanganlage Lebensgefahr. Ja, okay. Ja, daarachter in de verte, achter de brug zie je een, ja, ze zeggen hier in het Duits krautvanganlage. Ik weet het Nederlandse woord niet. Maar die zorgen ervoor dat er al het overtollige ja, waterplanten, dat die om de zoveel tijd daar eruit worden gefilterd. Of zoiets. Ja, we moeten nu een stukje omdragen hier bij Kessel, want dat is de laatste mogelijkheid om uit te stappen in Duitsland. We moeten omlopen en dan gaan we verder. Stappen we ergens in waar het gaat en varen we naar Nederland. Daar zijn we ook niet meer over al te lange tijd. Dat is dus de boosdoener. De zogenaamde kruidvanginstallatie. En daar proberen we weer ergens in te stappen dadelijk. Het begint meteen als een mooi stuk gerenatureerde niers. Oh, brennnesselen. Klack, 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 klack. Ah. Erstmal 3 Kameras. Klicks, klicks. Super. Einwandfrei. Der schickt mich jetzt rein. So, wir sehen dich beim Auto. Immer gehen die Kameras an, wenn eingestiegen wird. Salto rückwärts. Mann, was eine schwere Geburt. Ja. Ging doch. Sagt der mit der langen Hose. Die stangen hier over het water. Daar moesten wij voor uitstappen. Lijkt erop alsof die helemaal niet heel diep naar beneden gaan. Ja, vreemde constructie. Maar het is inderdaad niet de bedoeling dat je hier met de kajak doorheen vaart. Ja, je kunt beter mensen te
vaak waarschuwen dan dat het een keer echt misgaat. Du kommst da an, da ist halt noch verboten. Ja, draußen pinkeln ist auch verboten. Mach mal da links rein. Hier rein? Da muss ja auch irgendwo hin, das Wasser. Das sah so aus, als ob das weg We zijn nu in Nederland aangekomen. Dat gehucht heet Ven Zelderheide. Dat hoort bij de gemeente Gennep. En ik word hier het riet ingeduwd. Scheiße. En nou moeten we een heel stuk naar het zuiden weer. Dus de Niers die is eigenlijk continu naar het noorden gestroomd. En die maakt dan hier bij de grens een knik. Zo'n hoefijzer. En dan gaat hij weer een stuk terug naar het zuiden. En dan gaan we uiteindelijk weer naar het westen, naar Gennep. We hebben 13 kilometer nou erop zitten. Ja, gemiddelde snelheid moet je niet naar kijken. Die is natuurlijk belabberd door de wind en dat we veel hebben moeten omdragen. En ik denk nog een kleine 9 kilometer ongeveer, schat ik. Wie du wieder aussiehst hier, alles Schmutz. Wo? Ja, ik kan jetzt nicht gucken, da liege ich drin. Ja, ist das mit der Nee, daar steht weiland betreden op eigen risico. Ach, auf eigene Risiko. Ja. Oi. Flipper! Ahoi. Ahoi. Wieso ist das alles so abgegrenzt da? Was ist das hier? Keine Ahnung, da war vorher irgendwie eine Mauer. Aber das ist schon lange, das ist schon vor 2 Kilometern. Das sieht aus wie ein Bauhof. Ja, völlig noch ein dann Beton-Legostein für welche Absperrung. Das ist ganz schön frisch noch. Ja. Aber relativ klar, ne? Guck mal, wie tief du gucken kannst. Ja, guck mal wie tief dat hier is. Het is echt prachtig hier. Wat een mooie rivier is dat, de Niers. Zeker hier op het einde in Nederland. Echt prachtig. Matters en ik gaan wisselen. Ik pak nou de Spark 4,50 meter. En Matters gaat in de Igla. Jetzt ein sauberes Boot. Ja. Ja, Matters heeft hier wat Ich habe ein bisschen gesammelt. snoeiafval hier liggen. Ah, sorry, lass. Besen rein übergeben oder? Nee, lass zijn. Rechnung für die Endreinigung kommt extra, ne? Ja. Ja, das fühlt sich schon wie fast wie das Sea Wave an hier. Also typische Familienboot ist es jetzt nicht. Nee, om Gottes Willen, nee. Kein Anfängerboot.
Der haut ab, hè? Das ist echt... Das ist ja gefühlt doppelt so schnell wie das Spark. Ja, prima bootje dit ook hoor. Kaarsrecht vooruit. Zonder stuursysteem, hè? Dus gewoon alleen met fin. Vol wind van voren weer. Völlig nach links gedrückt. Mann. Wat een kutweer zeg. Ja, das da rechts, das ist Ottersum. Und wir fahren jetzt, ich glaube, ganz schnell auch Gennep rein. Nou, volgens de kaart op Strava moeten we nog een kleine 2 kilometer. En ik moet zeggen, dan heb ik het ook echt gehad. Want ja, mijn armen zijn gewoon door de wind tegen de wind in peddelen gewoon echt moe. Ja, maar voldaan. Nou, vanaf dit punt wordt het allemaal erg verwarrend. Er staat namelijk een oud, gedateerd bord langs de Niers aan de rechterkant achter het viaduct. Met daarop waterschap het Maasterras. Dat waterschap bestaat al lang niet meer. Het zou dus verboden zijn om vanaf dit punt nog verder te varen. Het grote probleem voor ons was dat we juist op die plek geen fatsoenlijke uitstapplek konden vinden waar we veilig en verantwoord weer aan land zouden kunnen komen. In de Canoa-app stond trouwens ook een vreselijke fout. Daar staat namelijk dat op de uitstapplek bij de vuilvanginstallatie dat daar ook een verhuurbedrijf zit, een kano-verhuurbedrijf, wat natuurlijk totale onzin is. Dus die informatie klopt gewoon niet en heeft ons misleid. Ja, Mathis, danke dir, dass wir heute, Marc und ich, ein Boot von dir, also quasi von dir, ein Testboot, leihen durften und es hat uns riesig gefallen. Definitiv. Auch wenn der Wind sehr stark war, ja, machst du nichts gegen. Also ich danke euch wieder für diese tolle Tour heute. Hou Mathis zijn kanaal in de gaten, want die gaat daar ook een uitgebreide testvideo van maken van al deze 3 boten. Ik zal het er zijn tijd ook onder in een comment zetten. Jongens, dank.